Nieuwe RPG Sea of Stars gratis aangeboden bij PlayStation Plus. En gaat er dit jaar tijdens Gamescom een nieuwe Half-Life game worden aangekondigd? Mijn naam is Rowan en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goedemorgen YouTube. Toen ik vorige week begon met Goedemorgen YouTube, gaf ik aan jullie aan dat ik jullie op de hoogte zou brengen van de laatste nieuwtjes op het gebied van gaming. Vooralsnog zijn er in plaats van nieuwtjes vooral veel geruchten geweest. En daar gaan we er nu in de vorm van een nieuwe Half-Life game nog een sappig gerucht aan toevoegen. In de officiële app van Gamescom staat namelijk dat Valve aanwezig zal zijn op deze gamingconventie. En ook Half-Life wordt genoemd. Dit heeft Reddit-gebruiker It'sDarko42 opgemerkt en heeft hier ook de volgende twee screenshots aan toegevoegd. Fans van Half-Life games wachten al eeuwen op een vervolg van Half-Life 2 Episode 2. Deze game eindigt namelijk met een open eind en er zou genoeg ruimte zijn voor een vervolg hierop. Half-Life 2 Episode 2 dateert alweer uit 2007. In 2020 kwam er dan eindelijk een nieuwe Half-Life game in de vorm van Half-Life Alyx. Maar dit verhaal was geen vervolg op deel 2. Het speelt zich namelijk af 5 jaar voor de gebeurtenissen van deel 2. De verwachting is nu dus dat er komende maand in Keulen een nieuwe Half-Life game wordt aangekondigd. Misschien zelfs het lang verwachte Half-Life 3. De uitgever en ontwikkelaar heeft overigens niet officieel bevestigd aanwezig te zijn. PlayStation heeft eerder deze week alvast een van zijn gratis games van augustus aangekondigd. Het gaat hier om de game Sea of Stars. Sea of Stars is een turn-based RPG gebaseerd op de klassiekers. Het spel vertelt het verhaal van de Children of Solstice, die de krachten van de zon en de maan zullen combineren om Eclipse Magic uit te voeren. Dit is de enige kracht die in staat is om de monsterlijke creaties van de kwaadaardige alchemist die bekend staat als de Flashmancer af te weren. Het spel zal 29 augustus officieel worden uitgebracht en is dan direct gratis speelbaar met een PlayStation Plus abonnement. De game is speelbaar op zowel de PlayStation 4 als de PlayStation 5. Eerder werd al bevestigd dat deze game zal worden aangeboden voor de Xbox Game Pass. Het is dan ook een van de weinige spellen die tegelijkertijd voor zowel PlayStation Plus als de Xbox Game Pass verschijnt. Sea of Stars zal daarnaast ook verschijnen op de Nintendo Switch en op Steam. De demo is momenteel al beschikbaar om te spelen. Wat vind jij? Ga jij deze game spelen? Naast Sea of Stars heeft PlayStation gisteren ook de overige games voor augustus bekendgemaakt voor het PlayStation Plus Essentials abonnement. De games die we komende maand kunnen spelen zijn PGA Tour 2K23, Dreams en Death's Door. PGA Tour 2K23 is een game voor de echte golfliefhebber. Je kunt een eigen speler aanmaken in My Player of je kunt spelen met de bekende golfspelers zoals Tiger Woods. In Dreams kun je je eigen gamewereld ontwerpen en hier ook dan daadwerkelijk in spelen. Daarnaast kun je ook door de community gemaakte spellen van over de hele wereld ontdekken. Death's Door is een duistere maar komische dungeon crawler. Gebruik contactwapens, pijlen en magie om een reeks fantastische beesten en halfgoden te verslaan. Deze spellen zijn vanaf 1 augustus beschikbaar. Vergeet niet voor die tijd je gratis spellen van jullie nog te downloaden als je dat nog niet hebt gedaan. Dit zijn Call of Duty Black Ops Cold War, Alan Wake Remastered en Endling Extinction. Dat was dan aflevering 5 van Goedemorgen YouTube. De plek voor de laatste nieuwtjes en geruchten rondom gaming, streaming en entertainment. Wil je graag op de hoogte blijven van alle nieuwtjes en geruchten? Abonneer dan op dit kanaal. Laat mij weten dat je het eind van deze video hebt gekeken door ditmaal een oranje hartje in de comments achter te laten. En vergeet ook niet de video te liken. Bedankt voor het kijken en tot morgen.